Hier bij Beer zou er eens meend weer kunnen. Boer Andries-Jan de Boer had er ik wel verlet van. Nou is de voorraad dus van voor het hier haast op. Dus ik ben eigenlijk wel daar. Ik heb er wel een beetje rekening mee houden natuurlijk, want het is ook net altijd mooi waar, 15 juni. Het kan ik 2 weken meer waar werden. Dus ik heb een variatie van een week als 2. Toch dochter het net. Het idee achter het hele verhaal is om dus de vogels een goede kans te geven. En dan krijg je het aan dat je formeel juridisch meer mooi. Maar moreel beschongen vind ik dat net mooi is. Want de vogels binnen nog krijgt net een ta. Dus dan zoek ik niet in dag zoek alles wat er niet mooi te kennen, wat het hele verhaal begonnen is. En dat vind ik zonde. Dat is net mooi. En sassoen er meer wezen matten, nevens natuurmonumenten. De skriezen op het land van Andries-Jan de Boer zitten goed, want no meer budget dat de gruidevogel net meer bescherming had in het Kelenlaan en geen fretten meer had, wielste dat nog wel nodig is. In mijn eigen moet er meer land komen wat echt puur geschikt is. En dat intensieve landbouw gebeuren, daar mag je de gruidevogel gewoon vergeten. Er moeten meer zulke gebieden komen en de vergoeding moet omheen, zodat het voor boeren onttrekkelijk wordt. Dan kan je dus de gruidevogels redden. En het wordt vaak nou wat op 2 gedachten hikt. Beide kanten nu. Ja, we moeten een goed product van het land hebben en we willen die skriezen ook nog een beetje groot krijgen. Ja, beide kennen het. Als je het ene goed doet, dan moet je door wat litten. En daar vinden wij daar moet een goede vergoeding in staan. Zo neemt de mozaïekregisseur zwaar ervoor dat er nog genoeg heeg gas is voor de jonge gruidevogels. Die causeert bij Hinaert. Dus de ene boer menen, de andere boer liever even wachten. En een stukje steen laten, zoals jaren. Zo, dat is een roek, jongen. Daarin al van die pieken. Het baant de boeren in. Ze willen maar al te graag het gas dragen. De meesten hebben wel uitgesteld. Die hebben weer 8 juni lang en 1 juni lang. Nou ja, dan was het er op laatst toch al. Nou ja, dan krijgen ze van mij advies hoe ze daar menen moeten. En in de regel slaagt dat. Wij krijgen een hele protte pieken grut.